You see, I find it quite interesting that people find it so overtly sexual to see a woman liking food, when my feeling is that actually that's so much part of it, and I think women in society spend so much time not eating or not showing a real gutsy, earthy enthusiasm for food, that it somehow seems shocking, as if we're still in the Middle Ages when we see someone have an appetite. And that's interesting. Plain food can be the most delicious. I feel that food says a lot of things to us, but when you yearn for something, you're going to yearn for roast chicken. You're never going to yearn for some sliced aubergines stacked up high, looking beautiful on a plate. And I think that chef food, while full of virtuosity and brilliance and can taste wonderful, is theatrical, and it isn't really what real cooking is about, or real eating to some extent. And I feel I have a slight enthusiasm just to remind people that actually putting a chicken in the oven is cooking. You don't have to have 6 pans and do something very complicated. Willem van Hanegem. Ja. Koken thuis af en toe? Water, ja. Nou, ik probeer het soms wel, maar ik heb 2 keer mijn handen gebrand. Nee, dat is serieus. Ik dacht dat andijvie, dat komt dan omhoog als het kookt. Dus ik denk, dat kan ik gewoon... Het was zo heet, dus dat was geen succes. Femke Halsema, er was vandaag sommige mensen noemen het een hoorzitting. Anderen noemen het een stoorzitting. Ja, dat was Hans van Balen van de VVD, Hans van Balen dat hoorde van de VVD ik ook. Die zei, die linkse types die dan een beetje hun eigen feestje hebben daar. Zo zei hij het ongeveer. Ja, dat was hoorde het een ik leuk ook. feestje? Nou, een feestje stel ik me eerlijk gezegd toch een tikje anders voor. Maar het was wel interessant en ook wel nodig, eerlijk gezegd. Omdat de grote hoorzitting van morgen, die overigens ooit ook een initiatief van GroenLinks was, niet helemaal in balans is. Je ziet daar, bij die hoorzitting morgen, toch vooral militairen aan het woord. En ja, de mensen die ervan overtuigd zijn dat je met militaire middelen een oplossing in Afghanistan kan brengen. Je ziet dat bij de hoorzitting vandaag, en ik ben bang ook morgen, dat 2 werelden zijn die langs elkaar heen schuiven. Omdat we natuurlijk te maken hebben met een missie die werkt als een gesloten systeem. Defensie, ambtelijke top, maar ook embedded journalisten krijgen dezelfde informatie. En die informatie is bij herhaling. De wederopbouw slaagt, het gaat goed. Ja. Terwijl als je met critici spreekt, met onafhankelijke maatschappelijke organisaties bijvoorbeeld, ja, dan hoor je eigenlijk dat het heel slecht gaat. Een paar weken geleden was je bij de collega's van Hollandsport. En toen werd er gerept over wat eigenlijk de mooiste paas was die Willem van Hanegem ooit had gegeven. En toen zei hij, anders dan het fragment wat zij toen toonde, dat was uit een wedstrijd tegen Uruguay. Op het WK. Op het WK. En, nou, dat was niet de mooiste, maar dat was, op het EK was dat het... En kun je nog vertellen waarom dat dan de beste paas was? Nou, omdat er moest een bepaalde snelheid aan zitten. En hij moest ik had het met kinderen tussen 2 mensen door. En hij moest ook weer net binnen blijven. Dus het was een bal die je eigenlijk met een soort tegeneffect moest spelen. Zoals je bij tennissen... Ja, dus gewoon heel snel proberen eronder door te schieten. Heel snel met je buitenkant, waardoor hij zijn snelheid behield, maar zo gauw hij op de grond kwam toch stopte. Maar door wij denken dat we hem hebben. Maar ja, goed, je kent onze autoriteit op voetbal. Nee, dat is top. Het kan net zo goed zijn dat we iets heel verkeerds hebben. Maar het is in ieder geval voetbal. En volgens ons is het ook de goede paas. Zuurbier. Van Hanegem. Renze Brink stond niet buitenspel. Rep moet scoren, ja! Eindelijk! Johnny Rep! Was dat de leukste tijd eigenlijk? Als het om voetbal gaat, ja, je verdient er niet zoveel. Het was niet het beste elftal, zie ik. Nee, er zijn een heleboel er moet een griepepidemie geweest zijn, want ik denk 5 horen er niet in thuis. Wat kreeg je daar, weet je dat nog? 50 gulden voor een overwinning en 5 gulden voor de training. En als je naar Veendam of Groningen ging, kreeg je 1 gulden. Haar vragen, hè? Nou. Ja. Vrouw, deze goed probleem met boven, deze kan niet. Ik kan niet boven. Ja, ik ben deze koffie boven, die drink samen. Ja, natuurlijk. Ja. We moeten erom lachen, sorry. Ja, ik moet er ook wel om lachen. We moeten eigenlijk van 2 kanten om
lachen, maar ik vind het ook wel heel ontroerend. Verdun, deze man, die woont al 18 jaar in Nederland... en spreekt nog steeds geen Nederlands... en is nog nooit bij zijn buurvrouw op bezoek geweest. En van de andere kant heeft de buurvrouw ook nog nooit een poging ondernomen... om met haar bovenbuurman kennis te maken. Maar vanwege die inburgeringscursus moet het wel. Zullen we zeggen, hij heeft die opdracht en zij heeft ook zijn komst aanvaard... Wat ik er mooi aan vind, is van beide kanten schuurt dat natuurlijk een beetje. Maar ze doen allebei wel heel erg hun best om het voor elkaar te krijgen.